de advertenties staan in het Zeeuws-Vlaams advertentiekrantje. En toen dacht ik van nou, dat is toch eigenlijk wel leuk om eens zeg maar, het van de andere kant van de weg, zeg maar, eigenlijk weer op het water is alles te zien. En dus toen hebben we ons opgegeven. En ja, mooi weer. Dus wat weer wil je nog? Dus het is echt een heel mooi initiatief. Wat doet u in het dagelijks leven? Dagelijks leven ben ik gewoon huismoeder. 2 jongens. Dus een boottochtje doet u niet zo vaak? Nee, absoluut niet. Ja, ik heb wel een vriend die vaart en daar hoor ik heel veel mooie verhalen van. Dus ik had ook zoiets van, nou ja, zo zie ik ook eens een keertje wat hij ziet op het water. Want ik zie het alleen maar van aan de wal, maar eigenlijk nooit deze kanten op. Hoe is uw naam? Eddy van Raamdonk. En hoe bent u op deze rondvaart terechtgekomen? Een kennis van mij werkt voor het gemeentebestuur van Gent. En op Facebook had ze een berichtje geplaatst van een leuke en vooral gratis rondvaart van Gent, Terneuzen en terug. En ik dacht, ja, dat is een leuk idee met het gezin. Ex-marineofficier zijnde, waarom niet? Als je de kans krijgt om te varen, dan neem ik het altijd mee. En hoe bevalt het tot nu toe? Zeer leuk, zeer leuk. Het weer is mooi, niet al te warm, niet al te fris. Leuk, zeer aangenaam, ja. Hebt u speciaal interesse in dit gebied? Ja, toch wel. Ik ben nu directeur bij een bedrijf in het Gentse, de Gentse haven. En eerlijk gezegd, ik bevind mij nu in de klantenzone, maar dan eens vanuit een andere kant bekeken, ja.